Stap. Goed zo, Sally. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed. Oh, braaf. Goed. Goed zo, Sally. Woendert. En Lianne. Ik kom hier. Marije. Goed. Goed. Oh, oh. Wauw. Goed zo. Goed zo. Mooi. Wauw. Goed. Ja. Goed. Dat wordt even spannend. Goed. Ja. Ik hoe ik dat Ja. Stap hem even. Moet ik er even voor? Even wennen, hè? Ik hier al heen, wat we er omheen doen. Oh, krijg die groen. Goed zo, Sally. Braaf. De minst. Ja. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf. Goed zo. Hoi. Mooi. Oh, Jacqueline. En wat hoort al? Ja. Je zuske. Oh, je zusje. Hey. Rijn Hoi. is wel thuis, dan komen we zo wel. Goedemorgen. Rijn is wel thuis. Hey. Daar wordt hoi. Nee, Lisa Rijn. Zullen we nog komen? Is blij vallen. Yes. Ja? Very happy. Ik nog, ja. Goed. Goed zo. Braaf. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Braaf. Braaf. Goed zo, Sally. Braaf. Braaf. Ja. Goed zo. Mooi. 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 Zo. Zo. Goed. Dat valt me echt mooi dat ze zo braaf doet. Is net dag. Ja, ze is altijd wel wat kwaliteit. Ja. Ja, bij de vallen mooi. Kun je net stappen? Nee. Oh, relax. Relax. Goed. Goed. Ga voor de hoeven langs. De hoeven Arius. Goed. Goed zo.
Vind je het leuk, hè? Ja. Goed zo. Goed. Oh. Goed zo. Goed. Praat. Helemaal. Praat. Het is bouwen, dat is hartstikke van hem. Blijf nog mooi wat stook houden. Goed zo. Goed zo gaan. Goed Goed zo, zo, goed braaf. zo, braaf. Goed gedaan. Hoi, hoi. Nou, was dat wel? Oh, ja, goed zo. Goed zo. Met het stuur ik wat ausbeeld. Ik zou nou samen naar de afspeelbak.
Heel keurig, hè? Maar, zijn we gewoon pakken? Ik ben aan het filmen. Ik heb al wel een stuk lief. Ja. Goed zo, Sally. Hey Ryan. Hey jongen. Hoe gaat het? Slecht? Ja, dat is zeer. Oh, wat heeft zo'n mooie dingen op die Mitella. Het Jacqueline die jong krijgt. Nou, wat cool. Hey, ik zet Sally in de box en help ik die, oké? Sally. Some extra grass for the fillies. I think they like it. Hey Yveske. Boukje. Belle. En Blomke. There's Bella. En Blomke en Boukje. Reisi and Tyrone. And Sally is not dry yet. So, sorry, you have to stay in. And Rijntje also. Otherwise Sally is mad. Hello? Kom. You can go outside. Kom. Nee. Kom maar. Doe maar.
speech. Good so. Okay, I opened the fence. And now Reisi and Tyron did come here. But you can stay outside. Oh, Sally. Here's Elvis. Reisi, stay there, please. Doe maar, Reisi. Doe maar. Kom op. Hey. Goed zo, braaf. Reisi. Hey. Pellets. Rijntje got pellets. Dolly. Ja, Sally. And carrots, thanks to you. Thanks to all the Buy Me a Carrot gifts. Thank you all so much. And here's Elvis. Charming. Hello? Elvis got some pellets too, but are you finished? He's just in this stall. He was with Sally all day, and now he's alone again. And tie it on. Come. Hey. Hello. Hello? Normally he jumps at me. No? Oh, okay.